Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Frieslandlies. Bestiet er soks als een Sipke Hulshof-effect. Mijn oren worden zal de nieuwe trainerstaf Cambuur uit de degradatiezorg in Helje. Ik praat erover met twee oudspelers van de Ljouwertes. Marco van der Heijden en Johan Grote. Ek aan tafel sportjournalist Gerard Bos. Dit is Bient Sport. In de weekend dat Sandor van der Heijden na een soort opspoor een nieuwe baan vindt bij de IJsselmeervogels. Ja, dan zit je even op kantoor met de collega's, met Henk en met Jan en met Jeroen. En ja, dan is het stil. Dit hebben wij geanalyseerd van de afgelopen maanden. Ik vind het echt verschrikkelijk. En dat hier voor mij net zo goed. Ik ben heel blij dat we daar op een hele goede manier uit zijn gekomen. En Cambuur heeft er ook prima aan bijgedragen. Dus ja, daar ben ik heel blij om. Ja, en dat wie Sandor van der Heijden in nog wat gelokkiger tijden. Maar heren, welkom. Begreep je hem eigenlijk het besluit van Cambuur om bij minder resultaten de haattrainer zitten te laten en dan de assistent voor te sturen? Nou, ik was wel even verrast toen ik het hoorde. Maar door de dagen heen ben ik het wel steeds beter gaan begrijpen. Ook gezien de uitleg van de directie eigenlijk. Dat vooral de speelwijze doorontwikkeld moest gaan worden. Sander had een hele grote stem in de speelwijze. Maar is dat zo? Nou, die indruk kreeg ik wel. En dat Henk, zeg maar, dat de rolverdeling zo was dat Henk toch meer de manager is. En dat hij natuurlijk ook mee beslist over de tactiek, want hij is verantwoordelijk. Maar dat Sander daar ook gewoon een groot aandeel in heeft, of had. En als je dan op een andere manier wil gaan spelen, omdat je ziet dat dit een aantal jaren goed heeft gewerkt, maar met minder materiaal minder gaat werken, dan is het logischer om degene die daar ook meer een grotere vinger in de pap in heeft, om die dan te vervangen. Dus ik vind het op zich wel een logisch besluit. Ja, Gerard, dat komt natuurlijk vaak bij de club. Wie is Sander dan zo dominant? Nou ja, hij had wel een grote stem, maar ja, hoe dat echt gaat, daar ben we natuurlijk net bij. Hè? Hoe dat echt gaat in de trainerskamer. Maar dat er wat voor is, hoe dat ziet er wel aan te komen. Want ze wonen, de technische staf, hoe zelf ik een oreninvulling in de zin van uitbreiding, dus meer. Nou ja, volgens de directie is dat blijkbaar beter als het oors wordt in plaats van meer. Maar ik kun me best voorstellen dat Sander gewoon bleun weer en dat ze Arne Slotter gewoon nog bieden hier of Sipke Hulshof. Ja. Maar in ieder geval. Een van die twee, mij Sander, hier volgens mij ik best kent. Want zo, die stempel die hij erop drukt, heb ik net in hoe jij toen het goed ging. Dus, Nee, precies. Johan, er is natuurlijk hier een assistent geweest bij Cambuur. Wat is dan de rol van de assistent? Wilt u dat een beetje uitdrukken? Ja, nou ja, goed. Ik weet niet de juiste invulling van hun tweeën. Maar goed, ik kom vaak op trainingen. En Sander is natuurlijk wel een tacticus. Ja, en dat vond ik hem als speler al. Hij was heel dominant. Als voetballer al, ja, en hij heeft dat ook wel bewezen, vind ik, ook als trainer. Maar goed, het gaat om de invulling. Welke rol heeft hij? Is hij de oude speler? Maar de speelwijze wordt toch altijd bepaald door de haattrainer? Ja, nou ja, dat gaat ook om het materiaal wat je hebt natuurlijk. Kijk, en Cambuur wil dominant spelen. Hè, altijd met twee offensieve middenvelders. Maar goed, daarin kun je ook wel eens nuances in aanbrengen. Ja, ik zei niet schrikt al, er is assistent-trainer geweest bij Cambuur. Toch? Ja. In de tijd van Rob McDonald, Gert Kruijs, is de voetballen bij Cambuur, is haat scouting, is er West. En hij is natuurlijk ook die sporen verzinnen in het amateurvoetbal. Dit we even zien voor de meeste thuis. Even een leuk filmpje. Goed beginnen, scherp beginnen. Niemand speelt zijn eigen wedstrijdjes. We denken aan het collectief. Van daaruit speel je zelf wel in de wedstrijd. En van daaruit kom je ook aan het voetballen. Pak die bal, man! Hey! Kom aan, Marco! Pak die bal nou! Ja, weer een mooie wedstrijd die laatste beelden van Slits in de AFC. Hè? Ja, die win je hem dan ook nog. Ja. Maar ik wil nog even waarom naar die periode bij Cambuur. In de tijd als assistent wierst. Wat is dan de rol van de assistent? Ja, goed. Ik heb dan 4 jaar met Gert samengewerkt. Omdat ik ook stage liep op dat moment. Maar goed, Gert die zag mij meer als de oud voetballer.
Henny Lee was eigenlijk zijn assistent. Ik deed voor hem de wedstrijdanalyses. Ja, goed, en dan spraken we ook om een uur of 2 af. En dan namen we de hele wedstrijd, de tegenstander door. En hij vroeg wel echt een mening. En die gaf ik hem dan ook over de speelwijze, welke posities. En Gert zei ook altijd van, Johan, ik ben de baas. En dat klopt. Ja, maar hij is de baas. Is dat nou verloren dan? Want Doe heeft het nou echt een soort van managersfunctie eigenlijk, hè? Van, ja, dat heeft hij zelf ook aangegeven. Omdat hij zegt van nu de 2 assistenten op het veld staan dat echt veldtrainers zijn. Dan kan ik zelf wat meer een helikopterview pakken en wat meer overzicht houden. En wat meer nog invloed hebben op de sfeer en kijken of je even een speler eventueel kan spreken. Het doet mij een beetje denken om wat Trond Solliet die eigenlijk in de tiert bij Heerenveen. Trond Solliet die bepaalde, maar die zeg je eigenlijk nooit op het trainingsveld. En die had het Chris van Puijvelde die het actief met de pions sjouwde en die het echt op het trainingsveld stier. Ja, het lijkt me wel een gezonde zaak als Henk ook gewoon heel veel op het trainingsveld is en daar ook gewoon veel invloed heeft. Want dat is toch de man waar ze het uiteindelijk van moeten leren en aannemen. Maar het is wel zo dat hij volgens het Engelse model, wat Ronald Koeman bijvoorbeeld bij Southampton ook doet, een paar veldtrainers op het veld en hij is er wel bij, maar hij kan iets meer uitbesteden. Maar en daar kan hij nu wel meer naartoe. Volgens mij gebeurde dat ook al, Marco, hoor. Ja, alleen als je met één assistent werkt. Ik ga 2 of 3 keer in de week, want ik mag graag even naar een training kijken. Want kijken of ik daar dingen uit kan halen. Ja, en dan zie je toch ook wel dat Henk eigenlijk wel een helikopterview is daar. Ja. En maar toch had hij wel de wens om nog iemand erbij te krijgen. Naar groepje en grijpt ook in. Ja. En coacht en stuurt aan. Dus maar hij had wel de wens om een extra assistent toe te voegen. Omdat je met Jan Bruin eigenlijk een halve assistent hebt qua werkweek, zeg maar. En met Sander een hele. En hij heeft nu 2,5 assistent qua werkweek. Dus hij is hier wel op vooruit gegaan. Dus hij kan nu nog meer uitbesteden. Ja, nee, kijk, en ik wil nog wel, ik vond het wel interessant wat Gerard zegt. Van, toen het goed ging was er geen kritiek op Sander. En daar ben ik het ook mee eens, want het ging ook hartstikke goed. En daar heeft Sander ook een heel groot aandeel gehad met zijn speelwijze. Want die speelwijze is eigenlijk gewoon wat ONS Sneek ook deed. 1 op 1 bijna gekopieerd, omdat hij dat plaatje voor zich heeft. Maar het is wel zo dat als je op een gegeven moment 17e staat en het materiaal wordt minder, dan moet je denk ik ook een plan B hebben als speelwijze. En dat is er niet echt gebleken, want ze wilden maar vasthouden aan een bepaalde speelwijze. En dat is op een gegeven moment wel, dat werkt op een gegeven moment niet meer. Nee, maar dan vind ik dat een directie dan de ballen moet hebben om de hoofdtrainer daarvoor verantwoordelijk te houden. Want die is de eindverantwoordelijke. Dus als er geen plan B is, dan zou de directie dat op het bordje van Henk de Jong moeten Of misschien, wat als zij de stijl van, de beelden zeggen we niet correct, van Sander van der Heijden leidt hier uit hoe ze voetballing in. Hij leidt het uit on Henk de Jong. Ja, je zag hem net met zo'n magneetbordje en het is niet dat hij het uitlegt, want Henk heeft hartstikke veel verstand van voetbal, dus daar gaat het helemaal niet om. Maar het is wel zo dat hij wel, als er een omzetting moet worden gedaan en er moet snel worden gehandeld, dan is Sander iemand die dat heel snel door heeft, omdat het echt een tacticus is. Goed, dat kan ook een afspraak zijn tussen Henk en Sander. Zeker weten. Wie houdt wat bij, hè? Want je kijkt vaak naar de standaard situaties, dus op dat moment geeft Henk misschien ook aan Sander de opdracht van Sander, zet dat even neer op dat magneetbord wat we gaan doen op het moment dat we ingrijpen. Dus ja, dat vind ik niet zo relevant. Jij als oud-assistent-trainer van een betaalvoetbalclub. Er wordt ook gezegd dat ze te gelijkgezind zijn. 2 handen op één buik, Henk en Sander. Maar ik bedoel, kun je dat zo zwart-wit stellen, zeg maar, dat het beter is om tegenpolen te zijn of om juist 2 handen op één buik? Want ja, dat is maar net hoe je het bekijkt, toch? Dat is altijd zo makkelijk, of niet? Dat is ook makkelijk. Kijk, en ik ken Henk natuurlijk ook al jaren. Ik ken Sander vanaf zijn 17e. Ja. Goed, of ze hetzelfde type zijn, dat vraag ik me af. Maar goed, waarom zou dat niet kunnen werken? Dat hebben ze vorig jaar ook gezien. En aangetoond. Heeft Cambuur gewoon prima gedaan. En ik zeg op mijn beurt van, als je kijkt naar de samenstelling van de selectie vorig jaar, dat zag er gewoon prima uit. En de resultaten wezen dat ook uit. En nu word je vanaf het begin van het seizoen al geconfronteerd met Etienne Rijnen. Ja, en neem me niet kwalijk, als jij tegen Feyenoord moet en je moet in één keer 3 verdedigers missen. Ja, wie wil dat opvangen? Dat vangt ook geen Ajax op. Nee, dat heeft zoveel invloed. Ja, trouwens, want we praten er razend verder hoe al die blessures werd Cambuur mee te krijgen heeft. Maar eventjes nog, het wie zelfs een roerige wieken voor Benam en Henk de Jong, maar ook voor Sipke Hulshoff, een van de nij-assistenten. Laten we even hier naar de 2 haatrolspelers. Dus ik ga lastige weken gewoon. Ik had er soms nog wel wat les van. Maar net in de zin dat mijn paard zit om hier goed mijn best te doen om die club in de Eredivisie te houden. Het grootste gedeelte van de groep ken ik nog. De Negeling had ik natuurlijk al kennis mee maken deze weekend. Ja, we zijn deze week aan de slag gegaan en ik ben er vrij ingestapt. En Henk die is hartstikke blij met mij. Daar ben ik echt blij om. En we zetten met z'n handen schouders eronder. Sipke die over wedstrijdanalyse voor u. Die hebben we sinds kwart erbij. Arne die hier wel wat meer betrokken bij de trainingen. Het gaat altijd om kwaliteit. En die hebben we er nog bij en daar ben ik heel blij mee.
Ja, het is natuurlijk altijd helemaal een beetje koffiedik, hè? Maar ja, zal dit nou echt effect sorteren? Ja, maar goed, als Cambuur, op papier hebben ze een behoorlijke ploeg. Maar als je dan doorkijkt naar nummer 17 tot en met 24, ja, je hebt niet 20 eredivisiewaardige spelers. Cambuur moet gewoon heel creatief zijn en inventief met het aantrekken van spelers. Maar als je dan start, dan heb je een behoorlijke groep. En ik ben ook bij de wedstrijd tegen Feyenoord geweest. Ja, Feyenoord wint nooit van Cambuur als dat gebeurt. En je bent zo afhankelijk van een aantal factoren. Rode kaarten. Want alles viel de verkeerde kant op voor Cambuur. Dat is absoluut hier. Strafskoppen, een bepaalde situatie die al je chin ziet. Ja. En ik, bij de blessures, want ik had Gerrit Rietje, ook Betje, Overgoor, Vitas, Van der Laan, McIntosh, Pereira, Berend Schoostra. En nu is de tweede doelman. Is ook nog blessure rekken, Harmen Seinstra, weekend uit roulage. Ja. Dus wij dachten van, misschien is het wel een goed idee om collega Roelof de Vries even naar de training te sturen. Vitas, hi. This is for all the injured players. So oh, really? Here you go. Okay. Are you still injured? No, I'm not. Oh, sorry. Sorry. You have can to take it. Yeah. Yeah. Next time you can bring me some alcohol, you know, instead of. Kai. Hoi. Hoi. Ja, deze is voor alle geblesseerde spelers. Oh, bedankt. Ja. Ben je nog geblesseerd? Nee. Oh, sorry, dan moet je weer terug. Ja. Oké. Ja. Ben je nog geblesseerd? Nee. Nee? Nee. Oh, dan moet ik hem weer terugpakken. Was geblesseerd. Dan moet ik naar. Ja, nee. Dus je bent weer helemaal fit? Ja, helemaal. Ik train mee. Oké. Train mee, maar je kunt nog niet spelen? Nee. Nee, nog ik niet? heb pas 2 trainingen achter de rug. Oké. Dus, nou, dan mag jij hem houden. Oké, dankjewel man. Je kunt nog fietsen, maar operatie heb je al gehad, geloof ik? Die heb ik gehad, ja. En je kunt het weekend niet spelen? Het weekend kan ik niet spelen. Oké, en dat geldt ook voor jou, Berend? Ja, nee, dat Oké. Nou ja, jongens, dan is deze namens Omroep Friesland echt voor jullie. Die hebben jullie dan verdiend, dat wou ik eigenlijk bijna zeggen. Je moet het wel delen, want meer kon je van het budget. Ja, geen probleem. Komt goed hoor. Kom maar goed. Alsjeblieft. Ja? Moet ik iemand waar? Hoe gaat het met je, Kelvin? Je bent net geopereerd? Ja, ik ben 2 weken terug geopereerd. Je knie? En aan mijn knie. En ja, nu is het vooral weer de kracht opbouwen. Wanneer kun jij weer spelen, denk je? Wat is de verwachting? Ja, de verwachting is gewoon sowieso dat ik na de winterstop weer fit ben. En Berend, vriend van de show natuurlijk. Ja, klopt ja. Ik ben al een keer de volgende gekomen. Ja, wanneer bestoven we waarom? Ja, ik denk na de winterstop ook weer. Wanneer we naar Portugal gaan, dan dat ik dan weer wel fit ben. Ja, alle spelers met Cambuur die te krijgen hebben met blessures. Ik had toch een beetje het idee dat morgen speelt Cambuur dus in Ajax, dat die wedstrijd een beetje lezen liet, Gerard. Dat zeker. Ja, toch alle twijfelgevallen die spelen in elk geval net. Hè? Overgoor speelt het net, ook Betje speelt het net, Vitas speelt het net. Maar dat is ook logisch, want ik bedoel, het richtje wat je naar komt met de Graafschap en Willem II, Excelsior, ja, dat is veel belangrijker. Want dat maakt het straks het seizoen misschien wel. Want in die wedstrijd moeten ze de punten pakken en morgen in Ajax, ja. Ik bedoel, als Soes bij wijze van spreken winnen, ja, dat is dan leuk, maar als je dan volgende week verliezen van de Graafschap, ja, wat hij er dan aan? Maar goed, dus wordt het een soort van fantasieopstelling met Xander Houtkoop als linksback. Ja. Is dat dan het beoogde Sipke Hulshof effect? Ja, nou, dat is het bij gebrek aan beter effect, denk ik. Want ja, dat is hij net meer. Ik bedoel, er zijn 8 man blesseerd. 8, dat is niet een deel van de hele selectie. En nog een beetje meer zelfs. En, ja, dus ja, wat maak je, die wedstrijd, ja, kerst me schriftelijk uit, want zo is ze kennen zuiver. Maar ik bedoel, ik zie net in hoe ze daar een resultaat halen. Dat dachten we ook met de beker uit tegen PSV. Ja, maar daar hebben ze uitstekend gespeeld. Ja, dat is waar. Maar wie zegt
Maar, Dat, ja. hè? Nee, het kan. Maar kijk, in principe kun je beter morgen 5-0 verliezen en volgende week met 1-0 winnen van de Graafschap bij wijze van. Waar zullen het zeggen? Er is natuurlijk maar één zekerheid in het leven en dat is de quiz. Welkom bij Henk en Henks quiz. Deze week een vraag over Henk Veerman. Want Henk is een Volendammer. Maar hokkeroorspieler van Heerenveen komt ek uit Volendam. Is het A. Gerard de Nooijer? Is het B. Gerry Koning? Of is het C. Gerry Schaap? Mail je antwoord van waasje naar bient@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen Roda JC. Ja, en de winnaar van Vliendewieken, dat is JC Faber. En hij komt hier uit Bergen op Zoon. En hij krijgt de Heerenveen-klok op Stuart. En dat we toch hoe Heerenveen jongens. Hij heeft Foppe het lek boven. Nou, het is goed bevallen de afgelopen weken, denk ik. Veel punten gepakt. En ik denk ook wel dat Foppe er wel een persoon was als trainer die ideaal is om een ploeg uit de zorgen te halen. Dus even no nonsense, hard werken. Kijk, ik denk dat Lodewegers werd door iedereen enorm gerespecteerd. En nog steeds, want je hoort alleen maar berichten van met Lodewegers was het misschien ook zo gegaan. En beste tacticus die we hebben gehad. Alleen op een gegeven moment was het wel zo dat het in de kopjes ging zitten. En je zag die jongens echt mentaal door de ondergrens zakken. En dan is het wel lekker om Foppe de Haan voor de groep te hebben, denk ik. Dus ja, wat dat betreft was hij wel volgens mij de ideale man op het juiste moment. Ja, de belangrijkste vraag eigenlijk van de morgen op de training wie van beide spitsen ben fit. Wordt het met z'n tevreden, Tjin AZ, of wordt het Henk Veerman? Dat wie eigenlijk de grote vraag. En Foppe wint er geen doekjes omheen. Dit twee we naar Foppe. Ik vond het tevreden de eerste wedstrijd in Twente heel aardig. Nou ja, en ik vind ook op het training dat er echt progressie maakt in alle opzichten. Ja, dat vind ik van Veerman trouwens ik wel. Hè? Dus, maar ik vind tevreden krijgt een beetje beter. Ja, tevreden is gewoon krijgt een beetje beter. Vies dat ook? Ja, helemaal met hem eens. Ja? Ja. Dus zoest ik altijd voor tevreden kiezen. Ja. Ja, ik vind ook dat het een type spits is die past bij Heerenveen. Hij werkt verschrikkelijk hard. Hè, en kan de bal vasthouden. Hij is sterk aan de bal en ja, hij heeft ook bij Feyenoord gewoon prima gedaan. Hij ook eigenlijk een beetje daar in een pechzone terechtgekomen is. Maar ik vind Mitchell tevreden beter dan We waren toen laatst met Foppe de Haan hier aan tafel en die kreeg dan ook de vraag van wie zou je opstellen, Mitchell tevreden en Veerman. En toen zei hij ook tevreden, alleen ik zou nog wel een heleboel dingen zie ik bij hem die beter kunnen. Dus hij zei als ik trainer word, als ik trainer zou zijn, zou ik met hem aan de slag gaan met kleine partijtjes, sterker worden, bal vasthouden. En 3 weken later wordt hij trainer en dan moet hij de keuze maken en dan zet hij hem ook in de spits. Ja. Toch, dit is bij de heren. 12 wedstrijden hebben we nog zien. Tegere goed van 4 doelpunten. Veerman en tevreden. Dat valt dan wel een beetje af. Ja, het is beide krijg net. Maar het is wel, weet je, het nou met dwammatten. En dan, ik bedoel, maar ik net krijg dwan als kerst en niks natuurlijk. Want dat sloept er dan ook in. Ik bedoel, een spits is belangrijk in het team. Sowieso, maar zeker hoe ze bij Heerenveen voetbal willen. Wat Lodewegers wil en wat Foppe de Haan wil. En dan binnen 2 jongens, ja, die ene die wordt al vanaf het begin deel zit als een cultheld. En ik bedoel, de bij verwachting en de horen komt van Feyenoord. Ja, na je omjouwing met zich onpassen, et cetera. Ik bedoel, als dat dan een net draaiend elftal is zoals in het begin van het seizoen, dan is het voor die jongens ik net makkelijk en tevreden. En die jongens ben ik hinkelijk natuurlijk van wat er van de ziet komt. Dat zou zijn. Omdat ze nu met Foppe de Haan vaak de lange bal gaan spelen. Ze spelen ook met 2 spitsen nu, gewoon, ze spelen iets opportunistischer dan daarvoor. Ja, dat is was het echt combinatiespel. Want dat zei John van der Brom wie de tackle valt. Ja. De trainer van AZ. Gelukkig wel, ja. Ja, gelukkig maar. Laten we even naar John van der Brom. Als je kijkt naar Heerenveen, denk ik dat sinds de wissel van de trainer dat ze een iets andere manier van spelen hebben gekozen. Dat ze daar succesvol in zijn geweest tot nu toe. En dat we ons daar op de laatste wedstrijden voorbereid hebben. Dus wij zijn klaar voor zaterdag. Heerenveen is a good team. We have always had difficulties against Heerenveen, and it's always a lot of goals and exciting game when we usually meet Heerenveen. Ja, dat laatste zei Marcus Hendriksen. Ik denk een van de beste middenvelders van Nederland in elk geval in de Nederlandse competitie. Maar het is al wat opportunistischer, Marco.
Ja, ze spelen gewoon... Kijk, Lodewegers was heel idealistisch in zijn speelwijze en wilde heel mooi voetballen. En ik denk dat ze nu gewoon wat realistischer zijn gaan spelen. Ook omdat je natuurlijk op een plek op de ranglijst staat waar dat ook logisch is. Maar gewoon pompen naar voren. Nou ja, ja, precies. Om het even zo te omschrijven. Daar komt het wel wat op neer. En ook 4-4-2 en gewoon wat meer... Het is gewoon wat meer reactievoetbal geworden. En ik denk ook dat het logisch is als je zo in de crisis zit. Ik bedoel, dan is er niks mis mee om op die manier de punten te gaan pakken. En ik ben wel benieuwd of ze dat nou ook vol gaan houden. Of dat ze nu ook wel weer een beetje beter willen gaan voetballen. Want dat is natuurlijk wel een vraag die je kan stellen. En zien wat voor soort ploegen. Hè? Want de laatste week in het ploegen al jaar in dezelfde situatie onderin en zo. AZ eigenlijk ook weer. Ja, dat zit ik. Wat zit er tussen? 1 of 2 punten? 1 punt. Maar AZ is wel een rotploeg. Dat is echt, wat de kerst geen touw en vastknopen. Soms wel een goede ploeg. Ja, maar dat is nou... Het is dat wel is wat het vervelende. Het is wisselvallig. Ja, want dan wist net waar ze manier van spelen, we hebben het in Cambuur ook gezien. Ja, precies. Ja. Maar Johan, dat ben ik trainer. Is het logisch dat Foppe even zei van jongens, dat hele verzorgde voetbal wat bij het Lodewegers eigenlijk voetbalniveau, maar Heerenveen, dat past dus u even net. Dan doen we gooien door een orde boeg en dat is volle meer de lange bal. Ja, nou ja, goed. Ik denk dat hij ook... men wil Heerenveen graag vastzetten. Nou, als je dan kort voorbereidt en snel je spits gaat zoeken en vanuit de tweede bal gaat voetballen. Het idee om Kavlan links hangend te laten spelen. Ja, die jongen die speelt fantastisch. Ja, gouden greep. Ja, vind ik gewoon heel erg goed. En dat je dus dwarren om Simon Tern, toch een groot talent uit Zweden, dat je dus dwarren die jongen op de bank te zetten. Ja, dat zal hij ongetwijfeld in de manier van spelen rekening mee hebben gehouden. Hij vond hem ook niet sterk genoeg, toch? Hij zag hem onder de douche staan, hoorde ik, en hij zag een kippenbosje en op de bank. Dus dat is wel wat natuurlijk. Maar goed, ik denk ook realisme en het wijst uit dat ze gewoon 3 wedstrijden halen ze gewoon 7 punten. Dus ja. En simpel houden. Gewoon even waarom naar simpele dingen. En dat is voor de jongens even de resetknop had Foppe indrukt. Ja, goed, dat vind ik ook een beetje. En dat ken hij natuurlijk. Dat vind ik ook een beetje in Nederland momenteel. Het slaat wat over. Ja. Kijk, verdedigers moeten eerst leren verdedigen. En zorgen dat je je tegenstander in je binnenzak hebt zitten. En dan kun je aanvallend wat doen. Maar het is ook allemaal maar mooi en creatief. Vanuit de Ajax-school. Het klinkt wel eens wat minder mooi. Gewoon het stoot vroeger eerst. Ja, nou ja, dat vind ik wel. Wat rollen ter? Het is de knieschijf van de chinstander van Johan Groot. Nee, dan moet ik eerst zelf een tik gaan doen. Anders denk ik het niet. Maar goed, ik vind dat wel realiteitszin. Wat Heerenveen nu doet. Ja, dat was natuurlijk met Foppe de Haan ook al toen hij bondscoach was van de Jong Oranje. Dat hij 2 keer de titel pakte. Dat was ook met heel realistisch voetbal. En 4-4-2 gespeeld, wat nooit was gebeurd nog bijna in Nederland bij Oranje, zeg maar. Toen ging je niet door de Hollandse school. Nee. En hij behaalde er 2 keer een hartstikke goed resultaat mee. Dus daar gaat het om. En als je naar Royston Drenthe toen keek, een grootste talent. Want als je niet normaal in zijn doen was, dan gooide Foppe hem er ook af. Ja, we kunnen hem dus schelen. Ja, wat te denken van een Maceo Richters die toen de topscorer was van het toernooi. Die toch al een goed tune trok. Voetbal in de derde klas zag ik later. Derde klas. Die was iets te veel aangekomen. Hey, jongens, de wedstrijden van Heerenveen en Cambuur ben morgen vanzelfs live te volgen bij u op de radio. Van Jelverson doch ik zelf verslag van AZ en Heerenveen. En om 7:15 begint dan de wedstrijd tussen AZ en Cambuur. Collega Geert van Thun hoort jou op Hechten. Nog even kwart, dan moest nog 1 ding zeggen over het solidair wezen van Henk de Jong. Ja, wat dat Jerk dan meestal zitten her en der op landelijke of over media. Dat Henk de Jong dan opstappen moet hier. Als solidair wezen ons Sander van Heijden, maar dat vind ik altijd zo flauw, want dat is een ongeschreven regel. En dan denk ik van, waar had het ooit bedacht aan? Ik bedoel, dat vind ik echt flauwekul. Dat vind ik echt helemaal niks. Ja, maak je een mooie opmerking over, toch? Met de schuldsanering toen Lodewegers wegging. Van, als ik opstap, dan ga ik in de schuld, dan moet ik in de schuldsanering. Maar los van dat je dan een hypotheek hebt of zo. Ik bedoel, je hebt toch ook spelers. Daar word je toch meestal uit deze situatie dat je kan binnen, dat je Henk de Jong binnen. Ja, ik bedoel, ik zou het juist heel laf vinden dat hij opstapt weer. Punt is makkelijk. We gaan gelukkig verder, Johan, op internet. Want eerst ons Safi Bean Sport op televisie. Maar we praten gelukkig wat langer terug. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/Beant. Dus, waar weet onthaast, maar dezelfde heer nog altijd om tafel. En ons alvast een goed weekend. Dag. Welkom, waarom bij Bean Sport, met de nijbabbel op internet. Om tafel nog altijd een journalist Gerard Bos en oud-Cambuursvoetballers Marco van der Heijden en Johan Grote. We hebben zelfs een angstige weekend efter de recht. Terreurdreiging hier lang om het voetbal heen, maar zo'n verleden weekend na het drama in Parijs net meer. Toen het gebeurde, denk ik van, verrek, je bent er vaak op een plek met een hoop mensen komen.
Dus dat is zo. Dus dat is, maar goed. Op een gegeven moment leef je gewoon terug. Hè. Maar het is net zo dat het samen om je voorbij gaat. Ja, wat een rare wereld. En ik vind dus terecht dat er veiligheidsmaatregelen zijn. En ik ken zoiets waar er iets flauws komt van een bommelding of dat soort dingen. Ja, dat zou verschrikkelijk zijn. En ik hoop dat iedereen goed respect heeft voor de situatie hoe die in de wereld is. Ja, dat zijn de beide trainers. Extra veiligheidsmaatregels dus rondom de wedstrijd Ajax Cambuur. Supporters uit Ljouwert maar de jedder in het stadion wezen. Zit hij hem nou echt oors in het stadion eigenlijk? Nou, het zet je wel aan het denken. Ja, ik vind het toch wel beangstigend. Kijk, ik heb een buurmensje van 13 en die komt ook steeds met dat verhaal van ja, goh, is het wel veilig? Want het houdt haar ook bezig. En dat grijp je wel aan. Maar en wat zei je dan, Sinar? Ja, goed, het komt ook steeds dichterbij. Hè? Want we hebben het over de vliegbasis hier in Leeuwarden. Ja, nou ja. En dat zijn ook van die dingen waar het zou kunnen gaan gebeuren. En dat vind ik wel heel erg dichtbij. Maar zoals met de arena is uitverkocht. Ja, er zitten er 60.000 mensen in het stadion. Dan ben je in één keer misschien wel een doelwit. Ja, dat zou zomaar kunnen. Hè? Want het zijn natuurlijk verschillende cellen van de IS die overal opereren. Je stelt mij angst dan naar die werk? Nou nee, angst net. Ik bedoel, we moeten het net hoe droeien. In die zin, het is natuurlijk hartstikke slim. Maar je eigen gevoel erbij moet je net hoe droeien. Maar je moet er net benauwd van worden. Ik bedoel, want we stappen al in de auto en de kans dat dan zien BMW is waarschijnlijk groter. Dus je moet er wel hoe nadenken. Hè? Dat elke intelligent persoon zal dat toch wel hoe nadenken en je zult toch misschien wat opletten als je ergens binnen. Alleen nog, het had altijd invloed op je denken en je dwangdenken. Want zo, wij hebben vaak, dan ga je naar een stadion, heb je een laptop mee, een tas met spullen, fotografen, koffers met lenzen en zo. Nou, dat willen dan, Perelien bijvoorbeeld, wie een keer bij Go Ahead Eagles, nou, dan moest het hele spul gecontroleerd worden. Alles, de hele laptop, als het op het vliegtuig was, of het vliegveld was. Terwijl steeds van, ik ben bij Go Ahead Eagles in Cambuur. En dan doe je daar wat lacherig hoe. Maar ik bedoel, dat nou gebeuren zo. Ja, het zal alleen nog maar slimmer worden nou, ja, maar dan denk je van, ze hebben het gelijk. Maar toen die zei van, wat moet dreunen doen. Maar het is wel belangrijk natuurlijk. Ja, absoluut. Hey jongens, heel wat oors, want hoe lang bloot Foppe de Haan nog, Marco? Ja, hij zei eerst maximaal tot de kerst, maar hij heeft nu alweer geroepen dat hij misschien nog wel langer gaat blijven. Elke weekend dan liet hij de door even wat meer op een... Ik denk dat het gewoon een ongelooflijke liefhebber is en die eerst Heerenveen uit de brand wilde helpen, maar het toch ook zelf wel voelde kriebelen. En dat hij nu het zo goed gaat en nu hij weer die aandacht heeft en dat hij weer bezig wil zijn met zijn vak, dat hij ook wel denkt van ja, misschien wil ik nog wel een halfjaartje door. Dus, maar ik denk ook wel dat als er een goede trainer komt, dat hij dan gewoon de eerste is die zegt van dan moet hij aan het roer. Dat heeft hij ook al zijn, hè? Ja, dus wat dat betreft heeft hij denk ik het beste voor met de club. Maar die moeten wel kunnen komen natuurlijk. Dus, wat zou dan een ideale trainer wezen eigenlijk van Heerenveen? Ja, dat zou Verbeke, daar kan ik me wel in vinden. Maar, is Verbeke de ideale trainer? Ja. Maar zal die wollen, want die zit perfect in Duitsland. Nee, Bochum, ja. Ik bedoel, misschien, toch? Die zal in Duitsland misschien wel promoveren, misschien wel net, maar in ieder geval goed opvalt. Die aast misschien wel op Bundesliga. Die kans kreeg er natuurlijk nooit bij. Ja, Veen kan de bewijs spreken elke dag heen. Even gechargeerd zijn. Alleen ik denk dat ik jammer naar welke trainer wil naar Heerenveen en welke trainer wil dan in de winterstop eventueel naar Heerenveen. Ik denk dat er een heel soort trainers binnen die het lever na dit seizoen dan naar Heerenveen gaan. En dus, ik al had een geschikte, dat kan ik me voorstellen dat ze in de winterstop toch vrije als Foppe de Haan net terug in wil, want dan kan de nieuwe trainer bij het begin van het nieuwe seizoen instappen. Ik denk dat de meeste trainers dat lever hebben. Kijk maar naar Sander, die gaat morgen ook niet de derby meteen doen. Nee, want Sander zit nou bij IJsselmeervogels en morgen is dan de belangrijke wedstrijd in Spakenburg, rood tegen blauw. Ja, dat is... Maar hij kiest ervoor om gewoon 2 dagen later te beginnen en dat is misschien wel verstandig. Ja, nou ja, dat zou ik ook doen. Ja? Ja, maar je kan je toch gelijk onsterfelijk maken? Hij zal daar ook zijn en hij gaat ook kijken, maar die kansen komen wel weer, denk ik. Ja, maar hij kan hem gelijk onsterfelijk maken. Ja, of niet. Ja, maar hij kent die jongens niet. Maar u die van eigen kracht. Ja, maar goed, dat kan ook een afspraak zijn. En dat hij gewoon in ieder geval rustig naar de selectie gaat kijken. En gaat observeren, ja. Maar is het verstandig van Sander dat hij dus nou even een trapje leger, dat hij hem nog verder ontwikkelen kan als trainer? Ja, nou ja. In mijn optiek kan Sander gewoon een hele goede trainer worden. Ja. Ik denk dat hij ook alles in huis heeft. Ik vind hem tactisch sterk, ik vind hem heel analytisch.
Ik denk ook wel eens dat hij wel moet leren om wat beter, want hij kan best wel hard zijn. Had ik nooit van Sander verwacht, als broekie. Vooral dit hartstikke lieve, leuke jongen. Ja. Maar goed, dat hoort ook bij het vak. Maar hoe bedoel je dan? Tjen de spelers? Ja. De beslissingen nemen. Ja, ik zeg ook wel eens, er is ook altijd iets van de mens achter de voetballer. Die vond ik altijd heel erg belangrijk. Om de ene die moet een naaien over de bal en de ander moet gewoon een schop onder zijn hol hebben. Ja, maar Sander is hudder als die. Ja. Dat denk ik wel. Hij is wel echt een trainer met visie. En hij is wel echt iemand die heel erg staat voor waar hij voor staat. En dat heb ik ook wel gemerkt. Ik speelde dan met hem in één team. En toen was hij natuurlijk ook al nog spelen. Maar hij was ook al een soort van trainer. Want hij in het veld was hij al heel veel aan het coachen en aan het neerzetten. Maar je merkte wel dat als hij een bepaalde gedachtegang ergens over had, dan stond hij er ook vol achter. En dat vond ik wel mooi. En dat is ik net verloren eigenlijk. Want de spulwijze die hij in hollen had, net als mij joegen dat laatst nek in de kranten. Van ik ben nog altijd dezelfde Sander van der Heijden als Twaai Verlien. Ja. Maar misschien is dat wel het grote probleem. Dat hij hem zelf echt net ontwikkelen heeft als trainer. Want spelers... ik denk dat hij zich wel heeft ontwikkeld. Want hij wordt in alles beter hoe je zeg maar, je speelwijze weer kan vertalen naar de, zeg maar, de trainingen bijvoorbeeld. Ja, maar omgang met spelers. Marco, Cambuur speelt altijd met 2 centrale verdedigers. Die dribbelen in. En dan spelen ze de bal naar de zijkant. Gaat die centrale verdediger het mooi. En dan ontzitten we naar je rond. Ja. De chinstander weet dat ook. Ja, dat was ook wat van de vecht zei, hè? En die zei ze van, ja, die hebben we 1 keer ben we hier nou intuind. Maar dat komt dus net een tweede keer. Maar ik moet wel zeggen dat ook dit jaar nog de opbouw op eigen helft, zeg maar, het eerste gedeelte van de opbouw, daar hebben nog steeds heel veel ploegen heel veel moeite mee. Ik denk dat het meer zit in andere facetten van het spel. Ja. Dus ik denk wel dat dat nog steeds hartstikke goed werkt. Al vond ik die uitspraak van de Vecht wel discutabel, dat hij zei van, het trucje van het indribbelen en naar de zijkant spelen, dat kennen tegenstanders nu wel. Dus het wordt wel tijd om de speelwijze door te ontwikkelen. Ik zou dat niet als TD per se hebben gezegd, ook al vind je dat misschien intern... Het is ook veel te zwart-wit. Dat klopt volgens mij net. Want dat het nou net gaat zoals het gaat, of Geermaat, dan kan je zeggen van ja, die chinstanders hadden het al even erop. Maar dat had natuurlijk vooral te maken in dat er elke wedstrijd een oren achterhoede zit. Maar jongens die helemaal net weten hoe dat spel spelen worden. Maar als Rijn daar nog staan hier, dan hier dat spul hier volle vloeiender west en dan hier net in. Maar daar moet Sander zich op aanpassen. Leider in het veld. Ook Etienne was gewoon de leider. Dat zag je op de trainingen. Dat hij gewoon de absolute leiderrol op zich heeft genomen. En het gebeurde zoals hij in principe dat wilde. En dan, anders werd hij ook gewoon boos. En ik vind het nu, je hoort nu Nienhuis weer heel nadrukkelijk. En goed, dat is je keeper, maar die kan natuurlijk niet je spitsen beroepen. En, en El Macrini, vond ik altijd de stille kracht. En vond ik een fantastische voetballer. Ja, geweldige ballen pakken. Maar je kunt ook, en dat heeft Sander dus ook wel een beetje. Kijk, je hebt vaak een lopende spits nu, of dat Batto is een lopende spits. Terwijl Cambuur eigenlijk altijd met een targetman speelde. Noem ze maar op, Rob McDonald... Marinus Dijkhuizen, Hemmen, Bruin. Jan Bruin. En Sander heeft ook altijd als een echte nummer 10 gespeeld. Ja. Maar Cambuur speelde wel altijd met heel veel diepgang op de zijkanten. En je hebt nu eigenlijk buitenspelers die eigenlijk heel snel zijn. Ja, en dan zou ik toch wat meer kiezen voor... Om die veel meer te benutten. Misschien en dan wel vanuit Amsterdam, de omschakeling te gaan spelen. En dan beginnen in Ajax. Want je kunt erop wachten, maar je staat natuurlijk onder druk. Morgen in de arena. Ja. En ga dan op het 2-spitsen systeem met 2 hele rappe jongens voorin. Ja, en een vreselijk snelle linker vleugelverdediger. Het hoeft niet per se aan het systeem te liggen. Dat kan je op allerlei manieren invullen. Je kan met 4-3 kan je ook heel verdedigend spelen. En met 4-4-2 kan je van de aanval. Je kunt ook zeggen, we gaan met de punt naar voren. Dan heb je een 6-blok verdedigend. Ja. En met 2 sterke controleurs. Ja, dat zijn de nuances vanuit je middenveld. Ja. Goed, ik denk ook dat met Arne Slot, ik ken Arne Slot wel redelijk goed als zijn visie. En ik denk dat hij en Sandor willen beide heel aanvallend voetbal spelen. Alleen Arne doet het wel op een hele andere manier. Dus ik denk ook dat die accenten er wel steeds meer in zullen komen. Dus een voorbeeldje is dat onder Sandor en onder Henk ze overal op het middenveld altijd mandekking speelden. Dus man volgt man, zeg maar, verdedigend gezien. Terwijl Arne wel het meer is van meer vanuit de zone, meekantelen. En dat zijn wel dingen, doordat nu vervangen is, dat het misschien steeds meer erin zal gaan gebracht worden. Dus dat zijn wel accenten die anders worden. Maar dat is ook een onvallend instelde trainer aan de Slot. En hoe zit het dan met Sipke Hulshoff? Want dat is eigenlijk nog een beetje voor een heel soort mensen de grote onbekende. Ja, maar wist wat die is goed in... periodisering, zoals ze dat zo mooi nemen. Hè? De arbeidsrustverhouding, fysieke, zeg maar,
ja, de fysieke kracht die je ontwikkelt, de fysieke belasting. En dat kan ik wel zo'n rol spelen bij blessures en zo. Hè? Dat weet je net. Daar is ook Jeroen van Os voor, toch? Het ben wel meestal met verschillende, zeg maar, nou ja, om het maar accenten te nemen. En dat, maar Sipke Hulshoff zult toch misschien ook wel iets te zeggen naar hoe de tactiek? Ja, tuurlijk. Hij kan wel meer. Maar ik bedoel, je probeert even naar punten te zien wat die jongens dan toevoegen nou, zeg maar, in deze nieuwe situatie. Nou, ja. Ik denk dat het belangrijkste is dat ze elkaar aanvullen. Ja, dat klopt. En dat is, kijk, Henk zal ongetwijfeld ook heel veel weten van periodisering. Hè? Want dat is een van de vereisten. Ja, nee, dat maar goed, dat zeg ik ook wel eens. Ja, als je naar de poppetjes in de ogen kijkt, ja. Tuurlijk, iedereen die doet aan periodisering. Maar goed, ik kijk naar de belasting op dat moment. Als wij tegen en Groningen, waar Marco dan zit, we hebben 2 keer 45 minuten alleen maar tegengehouden. We moesten zoveel gas geven. Ja, dan zeg ik uitlopen daar en je krijgt woensdag vrij. En dan zien we vrijdag wel weer. Maar ja, die belasting was zo groot. Omdat ze er allemaal door zaten. En Marco was die wedstrijd er ook bij. Ja. Maar goed, dat vind ik ook belangrijk. En dan ben je een beetje onvieren. Je moet elkaar, je moet de spelers ook aanvoelen. En ik denk dat dat ook prima gaat werken. Ja, maar ja goed, Sander van der Heijden en wie eigenlijk een verlengstuk van Henk de Jong. Henk de Jong heeft er nooit echt een geheim van maken van mijn volgende club. Dan neem ik Sander weer mooi als assistent. Ja. En nu ben ze dus even uit elkaar hellen. En dat doet wel zeer. Hij wilde ook met Lodewegers toch één team blijven. Dat heeft hij ook gezegd. Dat ze nog samen naar het buitenland wilden. En kijk, ik bedoel, het is wel de voetballerij. Hè? Je hebt altijd mooie plannen. Maar een half jaar later kan alles weer anders zijn. Dus dat zijn wel dingen die je volgens mij niet altijd zo kan uitspreken. Ja, je kan het wel uitspreken, maar er komt vaak niks van. Laat ik het zo zeggen. Goed, Joop Gal heeft ooit eens een keer tegen mij gezegd. Als ik ergens hoofdtrainer word, dan haal ik jou. En jij bent precies mijn tegenpool. Je bent rustig. Hij moet me nog bellen. Dat is de voetbal. Hij is wel een verste jogger voor dit programma. Hè? Dus het kind nog. De Facebook nog een trainer. Dus straks dan is meneer Grote. Hij hangt niet alleen. Dat is ook een beetje inherent aan. Goed, daarom zeg ik ook van, moet Henk opstappen? Nee, waarom moet hij opstappen? Maar is dit dan wel het laatste seizoen misschien van Henk de Jong? Nou ja, dat zou ze maar kennen. Want zo, dat hangt er ook van hoe het daarin natuurlijk. En ik daarom... snap maar ik je beide scenario's deel. Stel je voor, Cambuur redt het net op en degradeert. Ja. Dan is Henk de Jong fort. Maar dan denk ik dat Henk de Jong wel een ideale man is om het te managen in de Jupiler League. Ik bedoel, dat is gewoon iemand die dat natuurlijk op zijn lijf geschreven is. Dat een team gedegradeerd is, de sfeer is meer down. En dan heb je Henk de Jong die dat allemaal weer aan de praat dat weet ik niet, maar dat zou ik niet de gekke keuze vinden. Nee, maar dat ging het er dan vanuit. Dan wordt de club zich voor hem meldt natuurlijk. Want dat er dan hij heeft hij al verskaat peteren om FC Twente, toch? Ja, nou ja, dat zou ze allemaal kennen. Maar het peteren is een en tekenen is het waar. Maar stel je voor dat Henk de Jong het wol oprijdt met Cambuur. Dat is eigenlijk een hele knappe prestatie. Ja, maar ja, dan ik vind het een kans voor de Grutteren. Als je kijkt momenteel naar de potentiële spelers. Maar dan zou hij toch heel makkelijk bijvoorbeeld een club als Willem II of misschien wel Twente. Hebben ze minder elftal dan Excelsior, dan de Graafschap. Ik bedoel, ik vind het wel, het zou knap zijn als ze erin blijven. Zeker gezien de positie nu. Maar het zou ook niet hij zegt zelf, het is alsof we kampioen worden. Maar als je gewoon kijkt naar wat voor ploeg ze hebben, vind ik dat wel echt een stuk beter dan Excelsior en de Graafschap. Ik vind Excelsior, eigenlijk de gemiddelde leeftijd van Excelsior, is maar 25 hier. Hij heeft een heel soort ervaring. Die hebben een knap middenveld, maar die Stans. En hetzelfde soort ploeg Stans van Weert en Fischer, daar houden we mee op. Maar Fischer natuurlijk bij Cambuur spelen eigenlijk helemaal net zo geweldig in die periode in de eerste divisie. Maar nou, hij is nou gewoon echt wel een verdediger die er echt zit. Dus ik schat eigenlijk Excelsior wel in de belofte gaat bij Cambuur. Dus Red Cambuur het op dan, Johan? Cambuur redt het op, 100%. Ja, ik vind gewoon de Graafschap is vele malen minder. Kijk, en je kunt niet altijd zoveel tegenslagen als we dat nu gaan hebben. En als alles nu straks weer gaat aansluiten, een Vitas en Obetje zijn toch hele belangrijke pionnen. Weet je wat heel belangrijk wordt? Als die drie wedstrijden, de Graafschap Willem II, Excelsior, dat is best. 3 winnen of 12 van winnen. Ja. En als dan iedereen weer wat waarom komt en dan wordt het winterstop, dan heeft even dat is dicht bij Blues, is maar een ontsluiting haast. Als er wat resultaat deel 16e wedstrijd is het winterstop. Kun je weer even recupereren met z'n allen, even wat onvestigheden eventueel bouwen en dan. Ja, dan mag je nog wat gas aan in de tweede seizoenshelft. En dan kan het best wel 15 of 14 winnen. Als je 2 keer wint, dan sta je gewoon weer boven de streep. Dus ik bedoel, waar hebben we het over? Dan worden die jongens nog fit.
nou ja, dan ben je volgens mij al wel een heel eind. In potentie heeft Cambuur ook geen slecht elftal. Kijk, ik heb ook PSV gezien. Ik heb Feyenoord gezien. FC Twente. Vond ik Twente ook aardig spelen naar hun mogelijkheden. Hè? Want daar kan toch ook niks meer. Zo'n club die 3 jaar terug kampioen is geworden. Maar we winnen Roerings, de Graafschap, dat is de nummerlijst. Ja, maar je moet nog 2 ploegen onder je horen. Welke 2 ploegen hoor je dan nog onder je? Ja goed, dat zal dus... Excelsior Willem Den Haag, wat ook niet een wereldploeg is. Nou, er zijn nog wel een aantal die je wel onder je zou moeten kunnen houden. Ik bedoel, Rode JC gaat ook nog wel wegzakken. Wat we nooit net krijgen, man, is natuurlijk heel geweldig. Want we praten ook ik praat met Marco en ik denk dat we het Europees voetbal. Ja, nee, precies. Alleen wat ik wel vind, we willen ons verbieden in deze hele discussie over Sander van der Heijden. Want Marco hier tegen een plan B. Zo, wat het hele ellende van Cambuur mij begeert, is natuurlijk wat Johan, ik zei het, Rijn die het voortgeeft. En hoe plan B sprutsen, daar hebben ze natuurlijk nooit een goed plan B van. Dat hebben ze hartstikke onderschat, want dat hier ze witte kent. Ja. En dan kom je op het laatste moment met Sander Fischer. Ik bedoel, dat hier al kleerwijzen. Maar eigenlijk is nou Sander van der Heijden het slachtoffer worden van het falende aankoopbeleid van Henry van der Vecht. Nou, ik vind wel dat het wel heel... We praten wel heel vol over de rol van der Heijden en de wisselwerking met Henk de Jong. Maar ik bedoel, de directie is uiteindelijk verantwoordelijk voor de selectiesamenstelling. En zelfs op deze fit, dan is het natuurlijk net een selectie die bij de eerste 8 eindigt of zo. Hoeft ik net. Maar ik bedoel, we gaan er wel wat makkelijker om voorbij soms. Want ik heb wel eens meestal bij Cambuur die dan zeggen, ja, het is ik wel wat jong. Ja, maar dat hebben ze zelf verkozen. Hè? Ik bedoel, het is wat jong, ja. Ja, het is wel zo dat de selectie natuurlijk een stuk minder is dan vorig jaar. Ja. Dus het is niet zo dat... Kijk, we hebben het nu over de assistent-trainer omdat het actueel is. Alleen als je hebt natuurlijk te maken met wat Johan zegt, veel pech gehad. Dat is natuurlijk duidelijk. Veel blessures is natuurlijk echt een aanwijsbare factor waarom het slechter gaat. Dus dat zijn wel dingen die natuurlijk heel erg meespelen. Ja, en ook het aankoopbeleid. Dus dat is ook speelt ook mee. Ja, Kai Herings, goed, dat is geen Etienne Rijnen. Het is een prima vent. Ik ken hem al, dat hij nog bij Jong Utrecht zat, dat hebben we hem ook al vaak bekeken. Hij is natuurlijk zwaar geblesseerd geweest, een tijdje eruit geweest. Maar hij is geen Etienne Rijnen. Nee. Etienne is gewoon een hele dominante figuur in het veld en die zijn ze ook nodig. Zo zetten we het neer. En nu is dat gewoon heel anders. Ja. Kijk, en Nienhuis is ook wel zo'n mannetje. Ik ben blij dat hij weer goed keept. Ik gun hem dat ook van harte. Ik ben een topgozer. Maar die moet van achteren dan ook wel beschreeuwen. Maar ook een El Macrini, die hoor je wel op zijn eigen manier. Die zet het wel neer. En als hij het niet eens is en die durft als iemand zo in een moeilijke fase, schopt hij er in de lucht in. Waardoor iedereen wakker wordt. Ja. Zij zitten. Jongens, we hebben eigenlijk alle punten wel behandelen. We moeten er staan gewoon uit. Want Johan die moet aan zijn weer trainen bij Lac Frisia. En als hij talent is, dan krijgt hij echt een boete, toch Johan? Ja, dat betaal ik met liefde. Zo vaak zitten wij niet bij elkaar. Zo is dat. Het wie gezellig. Heren Gerard, Marco, Johan, Tiegetank voor je komst. Van niks is onmogelijk, zou dat maar weer eens blikken. En Cambuur bloot gewoon in de Eredivisie. Met dat gevoel stuurt ik al ontzettend. Het na je weekend. Dag. Ajax, Cambuur, jou een weinig kans. Ja, dat 3-0 voor Ajax. Kan ik wel heuren worden, dat zou ook net zitten. Van Cambuur net. Nou, en de jongen nog even naar Amsterdam in, wie worden thuis. Wat denk je ervan, Joke? Nou, ik net, dan ben ik net eens. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.